Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op It's All Tracks, de enige echte natuurlijk. Nou, het is niet het weekend geworden wat het zou moeten worden. Een paar misverstanden, een beetje laksheid van mijn kant. Ik ben afgelopen weekend niet naar de kermis geweest. En ik heb deze week heb ik ook bijna niks opgenomen. Maar dat is één voordeel, want hierna kunnen jullie weer genieten van kermislos. Ik heb er nog één, wil ik er nog opnemen. En die vlog gaat over Metro Simulator, want er is weer nieuw nieuws over Metro Simulator. En die vlog die kunnen jullie morgen weer zien. Dus het is even niet het weekje geweest, het weekendje geweest wat het zou moeten. Maar het maakt niet zoveel heel erg veel uit. Ik heb ook niet heel erg veel opgenomen deze week eigenlijk. Of de afgelopen week. Dus ik ga aanstaande zaterdag ga ik wel weer naar kermis toe. Dus hoe minder vlogs ertussen zitten, hoe beter het is. Want jullie kunnen sowieso weer gaan kijken naar kermisvlogs op mijn kanaal. Want aanstaande zaterdag ga ik weer lekker op pad met Ger en met Ricardo. Dus dat gaat weer helemaal goed komen. Gaat gewoon helemaal goed komen. Nog één vlogje ertussen. Over Metro Simulator. En dan gaan we gewoon weer lekker knallen met kermisvideo's. Dus blijf het kanaal in de gaten houden, jongens. Het is eigenlijk het enige wat ik eigenlijk heb op te merken eigenlijk. Het is een beetje druk geweest de afgelopen week. En ook heel veel uitgerust en zo. En ik had geen zin om de deur uit te gaan. Ik was ook een beetje moe. Ik had zoiets van, oké, dan maar een weekendje rust. Ik heb zaterdagavond wel zitten balen dat ik thuis zat in plaats van dat ik lekker weer op pad was. Maar ja, die dingen die gebeuren helaas eenmaal. En daar is niks aan te doen. Dus so be it in ieder geval. We gaan binnenkort dus weer kermisvlogs of aanstaande zaterdag weer kermisvlogs doen. Ik zit nog even te denken om binnenkort weer eens een keer even naar de Efteling te gaan. Vlak voor de zomervakantie wil ik eigenlijk nog even één keer naar de Efteling. Want er zijn nog wel een heleboel dingen wat ik weer moet filmen. Want er is natuurlijk weer een hele hoop dingen gebeurd. Het pop-up sprookje is geopend. Wat is er nog meer geopend? Het huisje. Zijn ze nou maar bezig van wat was het? Ik weet niet meer, dat huisje waar ze mee bezig met bouwen. Natuurlijk een heleboel tal van updates allemaal. Bron is momenteel in onderhoud. Joris en de draak, die is dicht. Want er is een klein brandje geweest. Die het hout eigenlijk beschadigd heb. Dus dat is ook niet doorgegaan. Die is ook dicht momenteel. Dus er is een hoop gebeurd in de Efteling. We gaan natuurlijk even weer een bouwupdate maken. Hoe ver ze nu zijn met het graven. Want de laatste keer dat ik er was, waren ze alleen maar wezen graven. Hebben ze alleen maar aan het graven geweest. Dus een hoop updates in ieder geval. Ik bedank jullie voor het kijken. Dit was even een heel kort vlogje. Morgen dus nieuws over Metro Simulator. Voor degene die het forum niet in de gaten houden, zal ik even een updateje maken. Want er komt weer een nieuwe map uit. En daar ga ik in de volgende vlog alles over vertellen. Jongens, bedankt voor het kijken. Abonneer voor meer. Duimpje omhoog. Like deze video en alle andere video's met een dikke duim omhoog. En stuur deze link even door naar al je vrienden. Mijn YouTube kanaal een beetje promoten. Dus abonneer even allemaal. En zorg ook dat je neven, je nichten, je ooms, je tantes, iedereen abonneert op mijn kanaal. Zou ik wel ontzettend tof vinden. Ik bedank jullie allemaal. En ik zou zeggen, jongens, tot de volgende maar weer. Bye bye. Hoi.